Ik ben hier samen met Wesem op de Bamboo Bridge. En het is best wel een grote, een bergen, toch het landschap maken van bamboe. En het is leuk. Best wel mooi eigenlijk, maar hier eigenlijk een beetje meer verwachten. Maar weer, de bloemjes zijn mooi in bloei. Alle mooie kleurtjes en heel mooie vlinders. Dus wij hier over de bamboe bridge erin. En dan zie ik gewoon het werk. In een riesvelden. Daarachter is hier een meen, dus dat kan dus wel machinaal. Maar dit gebeurt alleen met de haan. De vrouwtjes ben het. Ik ben te Germo Wesem naar dit viewpoint rijden. En hier ben je zo attenties waar mensen verbleeuwen kennen. En die worden dan wekker. Maar dit is echt. Het is hier lekker stil, nou ja, behalve die taai die er doorheen kletst. En jij is gewoon de one van het dorp, zeg maar. Wat er niet zegt. Ja, dat is wel een mooi plekje om hier te verblijven. Je bent zo een beetje van die terrasjes maken. Laagje en een laagje en een laagje. En ik wil het eigenlijk haast net leven, maar ze zijn hier met de haan bezig. Ik hoop toch net dat ze het al eens in hebben. En maar de voet niet druk. Dat dan wel wel. Oh, dat verschorenst. Dat ze het al bij elkaar gehakt hebben. Ja, blijkbaar. Smaakt je naar je patie. Wij zijn gearriveerd bij het plek waar we de zonsondergang zien zullen. En wij dachten, we komen even wat verder, want dan hebben we een mooi plakje. Maar er zijn wat meer mensen die op de Iedwijs wonen. Het is verschrikkelijk. Dit is toch net leuk meer? Zo, volle mensen. En het is nog 3 kwartier voor het sunset is, dus ik ben benieuwd dat het überhaupt nog leuk is om het te zien. Maar weer. We nemen een biertje mee en wij gaan naar de zonsondergang zien. Of we überhaupt wat zien, want het is namelijk vet bewolkt. Ik wil mee met Charlotte om een beetje in beeld te krijgen. Oh, trouwens, bovenin ik zag maar, daar is de White Buddha. Een van de toeristische dingen waar iedereen heen gaat. Ik dat net wist. Maar wat ik met Charlotte wil is gewoon een random hier even langs de dik. Zo'n vet mooi restaurantje. Leuk. En dit is gewoon een heel soort dat het, je ziet het haast net is, omdat het dus helemaal verscholen is in de planten en in de jungle. Maar hier hou ik van. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you'll never let me go. I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Goedemorgen. Het is nog heel stil. Het is nu de morgen, ja wachten. En ik krijg een uur, 20 uur bij het lang. Want ik ben zo ziek als een hond. Maar ik denk, ik laat je even mijn plakjes zien. Dit is sinds juist mijn eigen huisje.
ga gewoon een privéhokje even. Heerlijk. Heerlijk. Het is simpel en het is nog een bende, want ik heb juist er alles uit de tas pakt en toen ben ik gewoon op bij het donderen. Nou ja, dit is het. De douche lekt constant. Dus het is non-stop wierd hier op een vlier. Maar dit is mijn huisje. Aangezien ik je nog net echt van genieten kan, omdat ik, nou ja, zo broert als knieën hier non-stop, vind ik het nou heerlijk. Het is zo lekker stil en alleen nog de vogeltjes en de krekels. Ik ben op de Sneunte Moormerken, vlakbij Good Life Dasha. Het is een beetje een hippie plak. Nou, dat is ook precies wat hier is. Met de meeste aparte dingetjes ben je te kijken, wat mensen zelf creëren. Ze zijn een picknick hierachter. En de meest originele dingen, dan soort ik twaalf gewoon kleden. Maar vooral hele hippie-achtige dingen. Apart eten, vegan eten. Zelfbrouwde dingen is hier uit te kijken. Het is interessant. En dit is wel echt typische pij. Als je misschien net zo iemand vertrouwen, alle mensen, maar erin hier hele bijzondere mensen tussen. En vooral al hier, oh ja, hippie-achtige grutteklingen, dreadlocks en dat soort dingen.